Welkom bij een nieuwe vlog van de familie. Het is zondagochtend. Ik zit Jax lekker de fles te geven. Ja, hij ligt lekker. Jasmine is net wakker. Ja, en daar ligt mijn telefoon. Ja, je hebt ook een telefoon, ja. Daar ligt hij. Moeten we laden, hè? Ja, nog later. Jax had honger. Gisteravond ook. Was hij toch wel een avondje wakker. Heel erg hongerig. Dus uiteindelijk heeft hij om Mama. 4:30 de fles gehad. Ja, toen heeft hij even goed tot 4:30 geslapen. Eigenlijk, je heeft mij een unicornpak gekocht, maar deze Die is toch een beetje te groot, hè? Maar die andere niet, maar die is wel regenboog. Die is vol roze. Ja, maar goed, je groeit er op een gegeven moment wel in. Maar Jax. Moet ik... Je heeft ook een pilie. Ja, Jax is een jongetje. Jasmine, wat wil je laten zien? Mijn fidget. Laat eens zien wat je allemaal hebt. Deze poppet. Maar die kan dus niet fijn en deze wel. Ja. En dit is nog een gratis poppet. En deze kan dus niet zo fijn. Deze is wel. En deze nog is overal. En deze kanten worden fijn. De groenste is de fijnste. Paars is een beetje licht. De seks. Papa liggen, hè? Ja, en dat is het. Ik heb nog weer. Ja, wat heb je Nog nog een meer? hartje. Nog een hartje? Ja, dat mijne. Nou, Ja. kijk hè. Mijne. Hé, mij. Hey, geen ruzie maken. Samen spelen. Samen spelen. Samen spelen, samen delen. Noem maar even aan Shalisa eentje geven. Shalisa wil ook maar eentje spelen. Lief En zijn. ik heb nog Ja. één. Dit is een regenboog. Ja. Kijk. Papa. Daar hebben we al gezien. Ja? Kijk, dat is... Oh, dat is ook een Nee. fidget toy. En deze. Ook gewoon een poppet, hè? Kijk. Ja. En dit wordt de aardigste. Ik heb een global, maar die is kapot. Dat is kapot. Ja, kijk. Oh. En wat kan je daarmee? Nu moet je plakband op doen en dan... Ja, op de muur. Ga je laten zien? Mijne! Oh. Ik kan ook tegen de plaats op. Nee, helemaal niet. Nee, dat staat niet. Dat is gewoon een poppen. En welke heb je nog meer? Les pop-its, alors ce sont des pop-its arc-en-ciel. Avec des formes différentes. Kijk, en là c'est le côté Tibet. Et ça, c'est le côté Tibet. Mooi schat. Is je lekker geslapen? Ja. Kira. Maar jij, Kira, lekker dit. Ja. Jasmine is fidget toys en kijken. Ze is helemaal gek van fidget toys. Dat baby. Ja, dat is Jax, hè? Ja. Dat is jouw broertje, hè? Dat papa wakker. Dat pa. Die goed heb ik ook. Kijk. Zie je dat? Ja, ga je maar omlaag. We zijn lekker buiten. Jasmine is aan het We zijn echt heel scooteren.
En ik ben lekker aan het wandelen. Lekker even een frisse neus halen in de avond. En ik moet zeggen dat het echt wel rustgevend is. Kijk eens wat een mooi uitzicht. Heerlijk. Ja, goed zo schat. Ja, hè? We zijn er helemaal van achter. En er komt weer een auto aan. Oh ja, ik zie het. Wacht, ik weet als hij de binnenkant gaat. Misschien gaat hij wel naar de andere kant. Nou, we zijn bijna thuis. Dikke 5 kilometer gewandeld. 6 met de speedscooter. Ik kan heel hard. Als ik hier nou ga. Kijk hè. Ja, goed zo. Maar dat kan gebeuren. Altijd de race tegen de klok hè, met al die rotzooi. Maar we zijn in ieder geval super blij mee. En ik ben heel benieuwd wat jullie vinden van deze tijd. En Jasmine, lekker snoepen. Ja, Kijk, deze vlog mocht nou nooit. En daarna naar? Dan ga ik jullie morgen zien om 5 uur. Echt gezellig dat ik- allemaal kleurtjes. Wat was je aan het doen? Een TikTokken? Ja. Ik hou wel van dit. Bedankt voor het kijken naar onze nieuwe vlog. Jax heeft net lekker zijn flesje gehad. Hij gaat zo meteen lekker slapen. Hij is nog steeds aan het zoeken. Hij denkt, ik krijg nog wat meer eten. Nou, bedankt voor het kijken naar onze vlog. En ik hoop dat jullie het allemaal leuk vonden. En vergeet natuurlijk niet om een duimpje omhoog te doen. En ook niet om te abonneren. Tot de volgende keer.